Deze man die blaast dus al 4 om 4. Dit is een officiële Noordervoor nieuwsupdate. Lieds nice. Dat ik heel grut wijzen ken. Ja, wis, want Volkert Hans Tolsma zit alweer in het vak. Volkert Hans, goeiemorgen. Goedemorgen. Oh, ja, nou blaas ik even om. Allereerst, wat mooi liep het mij, alweer beroepsmuzikant. Ja, vielen dank. Ja, de tijd houdt geen schoft. En daarom heb ik die titel joen onder het album. Ja, neem eens nog even mee naar alweer waarom. Want dat weer wat een jongere Volkert Hans. Hoe kwam het eigenlijk zo via stootast? Ik wil mijn werkje voor mij. Ja, het is eigenlijk begonnen bij de... Eigenlijk kwam de eerste gedachten in 2004... toen ik mijn muziekkorps, het wielrijdersmuziekkorps in Japan weer. 何言うてんねん。オランダ語でおはようございますです。おはようございます。車のフェ車のフェー。はい。今日はですね、長崎県はハウステンボスに来てますけど。車のフェこける人もいないんだ。おー、来た来た来た来た来た。無理ね。 En daar ben ik 4 keer voor een maand heen geweest. En dat was magisch. En we speelden daar altijd van Japanners. En hier in de trein in eigen. En toen dacht ik, ja, maar eigenlijk is muziekmeisjes toch volle leuker dan elektrotechniek. En toen dacht ik, ja, maar ik gewoon proberen van mijn hobby mijn werk te maken. En eigenlijk is pas alweer weer de eerste keer dat ik echt volledig van de muziek kon leven. Wauw, dat ligt mij. Als dat bankafschrift nog bewaren? Jazeker, dat zit altijd al in de archief. Ja, nou, toch een bijzonder moment dan. En wat wie dan eigenlijk die allereerste hit? Want we matten natuurlijk even, had ik naar die cd's dat die dat je komt. Daar staan eigenlijk alle hits erop. Mooi. Ja, dus zij zijn Frieske top 100 hits op. Hoe leuk is dat? Nou, daarom, jongen. Hey. Hoe viel dat eigenlijk om zo, nou ja, toch waardering te krijgen van het Friese volk? Nou, de waardering kwam natuurlijk ten eerste al van mij Ilse Lencio, die echt mijn Wico's concert al heel botwaar oppakt. Hè? Dat hier ik live spelen en met het legendarische orkest. En ja, toen kwam eigenlijk de cha-cha-cha. Dus Arie Kupers, die is wel verantwoordelijk voor dat nummer. Die zei, maar toch een nummer had wat bij jezelf past. Maar hij zei, wat vies leuk. Ja, ik zei, ik hou van donsje. En ik zei, maar die trompet maar erin in die zakzak. Nou, en toen bracht hij mij in contact met mijn producer Laurens van Wessel. En dat wie een schat in de roos, want die is dat nog steeds mijn producer. En daar ken ik mijn les in schroeven. Nou, ik neem aan dat weekend doen ze de cha-cha-cha maar mee spelen hast. Want dan hast een soort jubileumconcert naast houden. Hoe wie dat? Ja, dat was wel heel leuk, want heel veel mensen die kennen mij natuurlijk alleen maar van feest. Dat was wel leuk. De KMP meesten kwamen wat later binnen. En die dachten, we komen wat later, want het is heel een dansfeest festijn van Volkert Hans. Een beetje gewoon een shitconcert. Dus ja, ik zei tegen die meesten, ik zei, kom je me helemaal uit Limburg of zo? Nou, die hele zeel natuurlijk lijn in de skeur. En ja, we hadden het cha-cha-cha wel die, maar toen had ik gewoon al mijn beelden gepakt van al wie hier totdat die het hennen. Dus ik dacht, ja, dat was de jongere Volkert Hans. En dan zit heel Friesland, want die giet los op die cha-cha-cha. Nou, dan ben ik gewoon iedereen dankbaar daarvoor. Maar ik gewoon dankbaar Omroep Friesland dat je hem altijd mij draait. En dat het toen ik een simmerhit bied. Don't you de cha-cha-cha, my meid, de cha-cha-cha, my meid. Do is geen señorita, maar doe jest er al bij. En nee, het leert mij net kort. De cha-cha-cha is het mooiste van een vrouw. Cha-cha-cha! Ja, zeker. Nou, die hebben we heel soort draait. Ik al die oorliedjes, dat doet het altijd goed. En de meesten vinden deze cd ook heel leuk. Want ik jam al de hele week vorige week al in de jukebox. Na Alven dan gaat het gewoon weer uit, die cd. Dat die het handjes kost. En die kist dan, als de jukebox drust aan snel over, dan krijgt hem. Hoe zoest hem omscrollen? Het is gewoon de greatest hits van Volkert Hans, toch? Maar zo is het wel. De greatest hits van volume 1, hey. Volume 1. Oh, er komen nog meer. Dat is altijd goed. Ja. Tuurlijk. Ja, ik ben al bij 4 nummers bezig. En er komen straks prachtige nummers weer over, ja. Nou, waar mist dan het meest grutskop als naar deze halve uur sjost? Ja, het is wel een heel soort. Het is wel een heel soort. Het is wel lastig te omschrijven. Maar ik denk dat ik wel het meest trots ben dat het bestaande nummer Ilse Lencio toch in een nieuwe jas gegooid had. Die had ik op een cd zet. En daar ben ik
2 jaar mee bezig geweest. Dat denk ik van die eerste 4. Maar die had nou 1 miljoen streams gekregen op YouTube binnen een jaar. Wow. En dan denk ik, ja, dat is dan toch... Nou, ik wens een stukje waardering. Ja, jou kijk nog even applaus voor het. Dat is echt wel. En een feestfluitje van mijn kant nog. Super. Mooi man, opweesken. Vielen dank. Welke mogen we nog even draaien van de CD? Wat vies de... Nou, we zitten in de Mianne, dus dan zou ik zeggen, we doen het op even op zijn Frans en dan zeg ik bonjour. Alweer in het vak en de CD Tiet Hartjens Contest die dit ik op Bonjour. En die kiest winnen.